Vandaag zijn we bij het 37e Drenthe Loopfestijn in Klazineveen. Dit is vlakbij Emmen. En wij gaan hier de 10 kilometer doen. Ik ga mijn startnummer ophalen en wij zien elkaar zo. Ik heb het startnummer weer binnen. Het is dit keer geworden nummertje 410. Nou, wij gaan hem opdoen en daarna gaan wij richting de start. Ik zie jullie bij de start, jongens. Nou, we zijn bij de start. Het gaat nu zo beginnen, de 10 kilometer 37e Drenthe Loopfestijn. Jongens, geniet van de video en ik zie jullie bij de eerste pitstop alweer. 10 seconden. Heel nemers. Opgelet. En dan zijn ze vertrokken, kijk eens. Deze dames en heren, komt de 10 kilometer. We zijn hier, afgezet. En dan, dames en heren, kijk maar. Dan gaan we de andere aan. 10 kilometer. Hier is het gebouw. En dan gaan we de andere aan. Ook de 5 kilometer. Thank you.
Nou, we zitten net iets over de 3 kilometer, 3,3 en het gaat hartstikke lekker. Hey, hey ja, ik woon hier een 8 kilometer vandaan. Dit is een van de meest dichtbijzijnde runnetjes die ik ooit gehad heb. En ik moet zeggen, dat ik nu op plekken loop. Waar ik op plekken loop waar ik nog nooit gezien heb. Heel apart. Maar best mooi hier. Vooral zo in het zonnetje. Ik zal hem even uit het zonnetje houden. Dan kun je het wat beter zien. Ja, zoals ik vorige week al even uit heb gelegd, had ik aardig last van mijn liest en van mijn kuiten. Vandaar dat ik de hele week geen run heb gedaan, geen oefening qua beentjes en dat merk ik nu wel. Mijn hartslag is aardig hoog, maar dat mag de pret niet drukken zoals ik altijd zeg. We gaan gewoon lekker verder en we gaan gewoon heerlijk kalm aan de 10 kilometer doen, al wat ik laatste. Het maakt geen drol uit. Het gaat om het vertier en om het gespat, toch? Nou jongens, ik denk dat ik heb twee of drie drinkpasjes overgeslagen. Ik denk dat ik het volgende drinkpasje zal ik jullie even weer lastigvallen met een prachtig mooi verhaaltje. Even niet vergeten jongens, subscribe, like, bel, comment. Wat wil je nog meer? Tot straks, yo!
For way too long, this can't keep going on. With every lie, they keep on hurting you, getting away with everything they do. This can't keep going on. Oh, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. Do this together. No, you're not alone in this. No, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. Gonna find them, la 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 la. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We'll be running with the lions, lions. You're not alone in this. We'll do this together. No, you're not alone in this.
Nou, de 5 kilometer hebben we alweer gehaald. Ik zag hem net verschijnen in de GPS-app. Het valt me best zwaar. Maar dat mag niks uitmaken. Ik ben in ieder geval nog geen laatste. En 5 kilometer, jongens. Had ik die nog gedaan? Dan moet ik nog 5 kilometer. Het is toch ongelooflijk? Maar ja, er is weer niks aan te doen. Ik heb na deze 5 kilometer eigenlijk al zin in dat verrassende speciaal biertje. Wat mij straks te wachten staat bij de finish. Ik heb geen flauw idee welke het is, welke mij meegegeven is. Maar hij ligt in het vriesvak, in een tasje. En hij is heerlijk koud. Nou, het is trouwens ook, by the way, behoorlijk warm. Het is hier op dit moment rond 22 tot 25 graden. Lekker warm weertje. Moet er even weer aan wennen. In Nederland is het altijd koud normaal. Maar heerlijk renweertje. Alleen een beetje warm. Dat zweet wat extra. Nou, ik hoop dat ze straks heel snel een waterpasje voor mij hebben. En dan stoppen we wel even weer voor een klein gesprek. Tot dan. Gaan we even weer rennen. Ik spreek jullie zo weer. Yo! Yeah.
daar zie ik hem. Ik kan hem eigenlijk wel een beetje gebruiken nu. Het waterpostje. Oh, ik heb zo'n dorst. Ik heb zo'n dorst, jongens. Oh, helemaal uitgedroogd. Ik hoor dat ze hier het lekkerste water hebben. Nou, dan gaan wij er even heerlijk van genieten. Ah, water. Water. Oh, lekker. Nou. Proost. Jan. Dankjewel. Doe je best. We gaan ons best doen. Oh, heerlijk. Mm. Een beetje ISO dan, hè? Ja. We gooien er nog even een paar vitamintjes bij in. Een beetje ISO erbij. We kunnen het gebruiken. Heerlijk. Lekker. Zonnetje. Maar soms is het in de winter ook wel lekker om te lopen. Ja. Nu denk ik, was het maar 5 graden. Maar ja, het mag niet buiten. Heerlijk. Heerlijk is dit. Casinaveen. En we komen zometeen in Nieuw Dordrecht terecht. We zitten op de 6 kilometer. Even een slokje. En ja, we hebben nog dus nog maar 4 kilometer te gaan. Dus dit zal nog wel eventjes duren. Wat zegt u, meneer? Ik zeg, ik kan ook verschrikkelijk goed autorijtjes repareren, toch? Daar was ik wel heel erg goed in, ja. Daar was ik wel heel erg goed in. Dat was een mooie tijd. Dat was een prachtige tijd. Dit is weer iemand die ik ken van vroeger. Best grappig eigenlijk, nu ik zo dicht bij huis ren. Het is dit keer geen Amsterdam of Utrecht. Nee, het is naast Emmen. Nou, ik ga Nieuw Dordrecht in. En ik spreek jullie straks weer bij de volgende pitstop. Jongens, tot later! Impossible.
Kijk, hoe kan je dit nou weer staan? Een heerlijke barbecue. En dat terwijl je aan het rennen bent. Ik heb echt zin in een biertje, ik heb zin in een worstje. Maar ja, ik moet nog even door. Oh. Nou gaat het gebeuren. Onder het lopen, 10 kilometer, 6,8 gedaan. Proost jongens! Ah, hartstikke lekker. En abonneren hè, subscribe, like. Wij gaan weer door. Yo! You're the best thing that I've ever had. You're the best thing.
Nou, we zitten nu bijna op de 8 kilometer. Dus richting de finish. Gelukkig heb ik al een heerlijke versnapering gehad net. Dat leste de dorst wel hoor. Heerlijk. Ja, volgende week gaan wij rennen met Hemelvaart. Dan gaan we naar Utrecht toe. Daar is de loop van de Leidse Rijn. Dus ik neem aan dat we daar ook wel mooi wat water gaan zien. En ja, dat zal ook weer een prachtige run zijn. Ja, ik vind Klasineveen, Nieuw-Dordrecht. Ik zie weinig zoveel enthousiaste mensen. Dat heb ik niet vaak. Normaal word je door een wielrenner omver gereden. Of loop ze even wat te toeteren achter je. Maar hier zijn ze allemaal vriendelijk. Wat wil je nog meer? Kijk, alles applaudisseert. Wat een vrolijkheid. Oh, nou heb ik de flitspaal gemist. Dat is weer jammer. Die bekeuring kan ik vergeten. Jammer is dat. Nou, ik heb nu dus nog 2 kilometer te gaan. En wij gaan hem even lekker rustig afmaken. Ik ga hem ook niet te hard doen. Ik bedoel, donderdag dan hebben we alweer een run. En ja, dat is ook 10 kilometer. Dus ik ga richting de finish. Ik ga richting het speciaal biertje. En misschien, als er iets leuks onderweg is, dan stop ik nog even. Maar ik ga ervan uit dat wij nu in één keer doorgaan. Jongens, ik zeg tot aan de finish. En geniet nog maar even van deze laatste 2 kilometer precies. Yo! Sweet, you can take me however.
Jongens, wat een gezelligheid hier weer. Een hele band. Geniet er maar even van. Ja, dit is toch mooi om te zien. Hè? Zoveel mensen begaan met deze mooie renpas. Volgens mij loop ik helemaal verkeerd. Ik ga hier wel een beetje door het zand heen. Ja, we zijn weer terug in het pittoreske Klaasinaveen. En we gaan nu op voor de laatste kilometer. Nou, ik ben heel benieuwd of we nog wat tegen gaan komen. Ik denk er haast niet, maar... ik vind het wel super gezellig hier. Allemaal muziek. Mensen die tafeltjes neerzetten met biertjes. Waar ik ook nog even stiekem van genoten heb. Ja, het is één feest. Nou, jongens. Laatste kilometer. Moet lukken. Ik zag wel dat de hartslag aardig hoog was. Nu nog op de 160. Maar ja, kilometertje te gaan. Kunnen we weer rusten. En kunnen we weer nagenieten. Tot bij de finish, jongens. Down.
Nou, we zijn er bijna. De finish. Nog een 150 meter. Heerlijk. En we gaan maar eens even kijken hoe we het kunnen gaan redden. Komt-ie. Tot zo. En dan gaat hij. Finish! Jan Rossing. Yes! Jan Rossing op de finish. Dankjewel. Wij gaan naar de afsluiting. Ik zie je. Zo. Hier met de tijd van. Dat was hem dan. Het 37e Drenthe Loopfestijn. Een prachtige run. Met prachtig weer. Met heerlijke mensen. Ik ben door het dorp Klaasinaveen en door Nieuw-Dordrecht gekomen. Dit ligt allebei vlakbij Emmen. Ja, en wat een gezelligheid zoals je in de video kon zien. Tussendoor zelfs nog een klein pilsje gehad. En oh, wat had ik dat worstje graag willen hebben. Maar ja, dat lijkt me niet zo bevorderlijk voor de rest van de loop. Het was, het was genieten. Lekker. 10 kilometer. En dat gaan we volgende week gaan we dat weer doen in Utrecht. Dan gaan wij naar de loop van de Leidse Rijn. Ik ben ook heel benieuwd hoe die run is. En ik ga heerlijk eventjes genieten van dit lekkere weer, van dit lekkere zonnetje. Jongens, vergeet even niet, eventjes abonneren, subscribe, like deze video, druk even op de comments en laat even een berichtje achter. Wat hebben we nog meer? Ik weet al wat we nog meer hebben. We hebben het heerlijke speciaal biertje. Wat hebben we nou weer meegekregen? Vandaag hebben we de Gouden Carolus Triple. Kijkt u eens. Dit is een triple biertje. Zal er ook weer veel alcohol in zitten? Ja hoor. 9%. Niks aan te doen. Maar ik denk wel dat het heerlijk gaat smaken. Ze zeggen dat hij heel fruitig is. En wat staat er nog meer bij? Fris, fruitig en kruidig. Wat wil een mens nog meer? We halen de dop er maar even af. En we gaan er maar eens even van genieten. Hij is wel zeer kruidig. Dat fruitige proef ik ook wel. Maar hij is ook wel een beetje zwaar op de maag. Maar dat geeft niet. Met dit weer en na zo'n 10 kilometer geniet ik van alle biertjes. Nou. Ik slap er nog even lekker verder af. En wij zien elkaar met Hemelvaart in Utrecht. De loop van de Leidse Rijn. En ik zeg, jongens, geniet nog even van het weekend. Geniet van de week. En geniet van het leven. Tot volgende week.